Assalamu alaikum iedereen, hallo allemaal. Ik ga vandaag hele simpele walnotenkoekjes maken. Ik heb nodig walnoten. Ik gebruik deze. Bloem. Boter. Poedersuiker. Een bakpoeder. Dit is voor het deeg. En voor de versiering heb ik nodig 2 reepjes chocola en walnoten. Bismillah, we gaan beginnen. Bismillah, ik ga beginnen. Ik begin eens met de walnoten. Deze ga ik malen. Zo. Deze doe ik er weer in terug. Dit doe ik hetzelfde met deze. Deze ga ik ook malen. Ik ga nu de walnoten, poedersuiker en boter hierin doen. Handen wassen. Dit ga ik heel goed met elkaar samenmengen. Zo. Ik ga nu de bakpoeder en de bloem beetje bij beetje toevoegen. Kijk, die is klaar. Ik had een hele zachte deeg en dit moeten we hebben. Ik heb hier mijn bakvorm gekleed met bakpapier en hier ga ik mijn koekjes op leggen. Ik ga hier kleine balletjes van maken. Zo ongeveer. En die ga ik hier op leggen. Zet ze wel een beetje uit elkaar, want ze wordt nog groter in de oven. Nou, ze zijn klaar. Voor ik begon heb ik mijn oven op 180 graden aangezet. Ik ga ze nu bakken op 180 graden. Hoeveel minuten laat ik jullie in de beschrijving weten. Mijn koekjes zijn klaar. Ik ga ze nu uithalen. Kijk, ze zijn goudbruin gebakken. Ik ga ze helemaal laten afkoelen. Dan ga ik ondertussen mijn chocola smelten. Ondertussen ga ik mijn chocola smelten. Dat doe ik zoals gewoonlijk een pannetje met water en een bakje. En hier ga ik mijn chocola in smelten. Ik ga het nu op vuur zetten. Zodra mijn water kookt, zet ik hem uit en laat ik hem verder smelten. De chocola is inmiddels gesmolten en mijn koekjes zijn afgekoeld. Ik ga ze nu verder versieren. Ik ga mijn koekjes hierop doen. Zo. Deze ga ik hier leggen. En mijn koekjes hier. En mijn chocola. Ik heb jou een vork
een lepel. En met een lepel ga ik hier chocola op doen. De overige chocola laten lopen. En dan op bakpapier leggen. Laten lopen en dan op bakpapier De overige chocola wat over is, deze ga ik in de spijtzakken doen, heb ik zo meteen nodig. Ik heb hier gemalen walnoten. Deze ga ik hier overheen strooien. Bismillah. Ik ga hier een heel klein puntje van afknippen en dan ga ik hier overheen met chocola. Dit ga ik nu in de koelkast doen om hard te worden en daarna laat ik jullie het resultaat zien. Nou, de chocola is hard geworden. Ik ga ze nu op papiervorm leggen en dan laat ik jullie het resultaat zien, ook de binnenkant. Nou, dit is het resultaat. Ik ga zo eentje doen met een snede, dan kun je ook de binnenkant zien. Ik ga nu eentje doen met een snede.
Kijk, dit is de binnenkant. Vol met walnoten. Kijk, ze zijn heel broos. Dank jullie wel voor het volgen. En wie weet wat er van kan, inshallah. Assalamu alaikum. Doei doei.